Oh. What the fuck? Ruimte skelet of wat ben je? Ja. Ik ben Mario. Dus ik ben probeer snel om te draaien dat je mijn gezicht kan zien. Beetje derpy Mario. Yo. Goed. We gaan weer Human Fall Flat doen. En deze keer gewoon met een zweetjes weer, ouderwets. Er is een... Mario! Woehoe! Kan ik die laten ontploffen door het vuur? Waarom staat hier de bank in de fik? Ik weet niet. Waarom hebben we een nieuwe player erin? Wat? Wie? Wie is dat? I don't know. Meteen inwijden die zwarte Spider-Man. Je hebt gezegd dat iedereen erin kan. Hoppa, die bitch. Goed, nieuw level. We gaan starten. Het heet Steam. Daar zijn we. Loading. Keep load. What? Even kijken. We zien hier een plank. Die gaat zo meteen vallen. Dus ik ga even hier staan. Oh, het ziet er niet... Oh, wij doen. En... Blijf staan, hè. Oh, we moeten daarin. Ik kom eraan. Oh, pas het nog. En... Jump. En jump. Oh, wacht, we moeten... We moeten hier. Zal ik een heel flauw grapje maken? Ja. Nee, laat maar. Komt de puber in me naar boven. Oh. Oppassen. Auw! Dood, ja. Even kijken. Moet je hem vasthouden, dat je erop kunt klimmen. Hier. Nee, ik kan alles doen. Je gaat cheaten. Nee, helemaal niet. Dan kunnen we deze steen oppakken. Nee. Yay. En nu omhoog. Maar mijn rugzak is te zwaar. Ja, komt niet. Ik heb een pijp nodig, denk ik. Ik heb wel een save point. Dus als ik... Nee, wacht. Kun je die deur openmaken hier? Ja, oké. Dan kom ik met die pijp. Open, Ja. open. Dan kom ik nu met die pijp hier daar. Auw. Andersom. We hebben nog een pijp nodig. Ja, wacht. Hier is al iets wat we... Oh nee, dat past niet. En die zit daarin, oké. We moeten nog een pijp hebben. Kunnen we hier een pijp loshalen? Slopen? Oké, gewoon je opdraaien. Auw, ja. Waarom zeg je auw? Nee, gewoon niet. Oh, je hebt maar losgetrokken. Ja. Niet naar nabi. Snee, snap, ploep. Doei. En dan nu? Dan moeten we hier omhoog of wat? Ja. Waar ben je? Ik kom aan gaan waggelen. Hebben we weer een pijp nodig? Hebben we een pijp nodig? Die lijkt boven liggen, daar zie ik. Ja. Nergens er vast volgens mij. Zo. Wacht even, kan die hier af? Volgens mij kukelt die dan nog onder. Oh nee. Oh. Nu wel. Ja. En daar komt hij. Oh, ja. Oh, nee. Doei. Nee, jij gaat falen omdat je hem vast zit. Moeten we met een aanloopje misschien aanduwen of zo?
Oh ja, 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 wacht. Oh, oh, niet terugvallen, niet terugvallen. Bam. Okay. Bam, ja, ik zie het. Oh, wacht, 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 wacht. Wacht even. Volgens mij is die onderkant langer dan die bovenkant. Ja, dat is de bedoeling. Laat dat plakkaat eens komen. Ja, oh. Wat wil je doen dan? Je moet hem gewoon onderduwen. Ja, dat wil ik doen, maar... Oh, wacht. Oh, wacht, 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 ik heb een idee. Ik spring hierop. Oh, oh, nee, wacht. Ik spring hierop. En... Maar je komt niet ver, want die tom zit in de weg. Nee, ik wil erop springen. En dan, kijk, het belangrijkste is dat die lange kant van die balk naar boven gaat. Oh, dus meer even dat dat ding recht komt. Recht? En naar achter. Oh, daar. Niet naar beneden flikkeren, niet naar beneden flikkeren. Blijf. Goed zo. Ah! We gaan er eventjes, volgens mij zijn we moeilijk en doen we niks. Die moet erachter, hè? Nee, je moet niet erachter. Wat ben je aan het doen, jongen? Ja, ik snap het niet, ik ben te stom. Maar wat is het plan? Ja, doe hem daarachter. Dus wel daarachter. Oké. Ja, het blijft goed vasthangen. Moet toch godverdomme niet zo hard moeilijk zijn, man. Ja, zijn we aan het doen? Ik ben aan het denken. Je bent veel te moeilijk aan het denken. Waarschijnlijk wel. De ton moet terug naar mij. Wat lief? De ton moet weer terug naar mij. Ja, hou hem zo. Ja, ik ben aan het houden. Kun je nog een stuk naar mij doorrollen? Ja, doe mijn best. Oké, ik heb hem vast en ik heb de muur vast. Jo. Ga maar. En dan blijf je aan de achtereinde staan, dat maakt niet uit. Als dat lukt. Dus daar kom je niet aan. We gaan aan het einde staan inderdaad. En... Bam, eraf. Ja? Ja, daar hebben we een pijp. Ik zeg niks vies. En... Ploep. Ploep. Oh, wacht. Oh. Moet je toetrekken. Oh. Wij mogen ook niet samen doen of wat? Nee. Nou, dan ga ik hier naar beneden flikkeren. Wat moeten we hier doen? We need to put some fire in here. Dank je. En wat je nodig had? Oh, wacht, dan kun je zo naar die overkant volgens mij. Of niet? Wacht, dan kom je erop staan, dan kun je naar de overkant lopen. Ja, goed. Hui, doei. Dat is wel beter. En nu zou je naar onder kijken, zeg maar.
En ik blijf hier staan. Even instoken. Ja. Hier is nog een stok. Zie ik. Nu nog een fik. Oh nee, ik kon cheaten. Ik kon cheaten. Ik kom terug, ja. Dan gaat het ding inklappen. Dus je moet even eens in achtergarage geven, dank je. Ja, oké. Hoppa. Daar is nog een stok, die moet nog in de fik. Nee, eentje is goed. Nou, ik kon cheaten, maar dat ga ik maar niet doen, hè. Nee. Laten we maar gewoon normaal level doen. Laten we maar gewoon normaal spelen. Fuck erin! Zo moet jullie kapot maken. Ja, ik ga eens iets proberen staan. Nee, ik kan terug. Ja. Wacht, ik hem overnemen. Waar is die? Beneden. Oh, oké, wacht. Nee, nu komen we helemaal niet meer terug. Jawel! Wacht, kom. Up. Ja, wacht. Als jij de stok pakt, is het goed. Volgens mij heb ik de stok. Ja. Tel je op! Tel je op! Als je de stok geeft. Ja, ga ik doen. Oh. Alsjeblieft meneer. Bij het vuur. Dank je. Lukt het? Ja, ik moet bukken, dan moet ik stakken. Wacht. Alsjeblieft. Let dat niet fire! Fuck erin, bitch. En nu is hij gewoon en ik aan de overkant. Vertrek maken, hè. Oké. Zal die blijven staan of niet? Nee, gaan we door. Ik kan er weer. Heel toevallig. Moet hier nog iets doen of Waar? hier bij waar je net was? Ja, je kunt cheaten daar. Nee. Dit is wel dit. Hoe heb je die dicht gemaakt? Oh, die hoeft er niet. En hier. Oh. Oh, dat was dat. Ciao. Hij valt niet van daar rond. Want we moeten deze moeten we over dat Ja, over zijn hoel. ik ben te helpen. Zie je het? Kijk hier onze sterke Mario. Oeps. Nu staat hij daar eigenlijk. Dat zag uit. Ja, je gaat gewoon volgen. Nee. Oh, wacht. Auw. Auw. Boven ons een truck.
Daar vallen die tonnen uit waarschijnlijk. Oh ja, fair enough. Die werden echt gelanceerd. Ja. Oh. Doei! Wacht, ik ga weer de sterke man zijn. Boem, oké. Nee, dat wil ik niet. Wacht, ik kom eraan, hè? Ja hoor, neem je tijd. Pas op, er komt de volgende. Nu komt de volgende. En je kunt... Oh, shit! Oké, ik moet iets meer naar achter vastpakken. Ook hier zouden we kunnen cheaten. Nee. Easy jong. Komt ie. Ja, je kunt. Het gaat niet goed. Oh, wacht. Oh. Ja, nu gaat hij goed. Oké, Yo. kom toe papa. Kom toe papa. Je moet naar mij, hè? Nee, naar mij. Oh, sorry, dan hield ik hem tegen. Dan moet hij naar jou dan. Oh, daar moeten klimmen en dan kunnen we door. Ja.